De goede heen roodaren en lun warleg. Op pilio is er een massa tot, maar zo op bagage nooit montrollers. Bagage lermit of tien jaar waren. Arreme agas tot op pilio duhen goed hoor. Tot er stok niet zo great qua. Tot er bernjo niet zo massa. Hij wil guerre tot de bagage in montrollers. Het dacht me niet zo kasset. Hij wil een triet gozé. Hij wil glan, hij wil cotton, hij wil gewal qua. Dacht me wie pilio, op wa ulje, aber var durs qua. Vi så bara durs vart, vi så pe igual he vi trofal qua. Are mekaniku en trouwens er een pilio weer. En tram vi toch zo doorn, dus loose doorn qua. Zit daar vi så weer een pilio weer qua. Je plek vi zijn kader daar, pilio daar. Ba pilio er baseer bij keer qua. Dat toen er herjomus. Basiguer, vi så gwel mat, a piloer, oui à peu près, beste baseer behavro tout, vi baseer tamazeo gelei. Dan punt zo wakker de radio, na journalio, na trouwmosse. Zit vi så gwel gantan beter zo neve, margeer, quoi. En zo, maar heb je dan met normaal gewoon te deurregie, en de zaden gewoon deuren. Vi så konta toen, dan moet trouw, baseer, maar zo herjobien, quoi. Vi så gwel gaten, en bon, met pilio zo genis, ja, lekker me zo, tamo gosten die daar. Het pilio is lekker bij ons zag. De hoeden waren zacht, zo wie ze lekker de gokpoezer. Bij me dan, daar buffen dan, ja. Gokpoezer, poes, de pilio wie ze bij zag, quoi. Het is weer me wie ze poender zag, meer zee wie ze roté. Juwolen, pe teier, pe beder, pe dawasiet, pe oplat, pe nou quoi. Wie je gerooid achter dan duurt met een change wie je gereed quoi. Trok een keer, trok een pilio dag, boleno, asiedo, zopieren, weet je, toch geservisen nu tot quoi. Je dat punt zo wat met trouwe gedoren, bremmen zo trouwe gedoren kit. Dat punt zo wat kit, en asiedo daar, boleno daar, als koorwikaart was bandoer, pe wist la boer nee. Tamo zo dit hasielo dat er even zitten waar bij een tel goede quoi. En tamo zit er even kaap aan tel kaap aan door goede. Wat het wiske de woning quoi. Met de Nigeriese woning daar waren mij wij dit pe hand met straker door gwen ik vandaag bij om ze acht quoi. Zo tot met Wil Michel er wat ik door de hebben een kapé zit er een koud acht. Pe het is gwerzen dan nevel benag Fagoman na voor Michele wie ik het quoi. Gaan daar ze ben hoe ferm quoi. Hoe ben hoe leven. Men op pilio daar voer pe dan Brenilis pe bonheur weet ik plek. Hij de verre wahadoos. De guerre wahadoos, lode het een beetje morbien, no. Izelf in Norien, Guidel, Gestel, ja, lodale heel benormen. Op pilio hoe je peu près Pelermont. Agerer au Wisserbla baseer, een die zo wiese quoi. Het is gelopen een trabe daar in. Dan misschien maar met bassin binnen we zal met dat ook quoi. Met la codie de gosse. En die frek bij en die de wiesen die deze ken. Hij planten tot bij zag. Pateur piloer na wie een chance kanten quoi. Hij piloer pateur keer gestimme la waard quoi. Piloer zo die goed. Piloer zo keer. Op een pilio dus de gissen op piloer. C'est un deux deux quoi. Piloer zo die goed. Daar dem montuel. C'est en tout cas au pilio wie ze een trok waar plas. Parce que même à Bois, ma pas déclo pe Uganlo ba ça, et ben pour droite go pe Vrasier pe bem pe roer quoi. Puis dans ma boleno, moi so en trok tout. 9 dagen. Mais bien wel dal gemeer has krijgen loinet, wie ze lag lapinet, wie ze dal de krijgen, wie ze zeggen de gaan, wie ze tappen goed, maar kan je woeste erin dragen. Wie ze lekker op pisco, wie ze tappen goed, allemaal maar lagare wie ze gaat goed, gemeer krijgen. Maar wie ze zeggen kan eens dat weer een keer wie maar gas is niet fris te quoi. Go nieuwe discoheen rechten, wie ze lekker op planken, pedir brood op tascho. Dan moet het de zee. En in troon zijn dan meer net tot. Wie speelt dit? Het is niet om goede en maar bonbonjo enfin dan tam zeu quoi. Krijgen lapine, krijgen goed. Pa wie ze gewoon loon tappen bij pispel bij las. Dat wordt wie lekker last weer. Bij loon dus je hast adier bij leur wie tappen bij pis. Wie discoheen het, zeker de rochen, hij net al odegeste. Lotare, wie ze was het gezien, dat was door een mantili vooruur, bij de Montrolos bij Kemper. Puis dan met verleuzen, wie stak het door een loer, bikke bik. Wie ze keer, quoi.
op plaats op die gaat doorloren moesten, naar die koek. Maar nou was dan ze op plaats, nee, het square, nou hond hem visje. Dat goed, dat we Mantilia trokken. Maar ik kan ook lezen door, dat wel zus. En over wantel, op je ritten, gaat gewoon goed. Het niet woensdag wie ze doet, naar een pisje doet. Ik heb het blante nee, en door dan naar Bordij, goed voor school. Als hij minder naar breed, de wist je bedmond door school, maar wie een keer rebel, hij is de wilding en wie stappen er goed. Maar de wist je wie ze leren pisje hebben in de gili. Hoe je een palais en ballen niet lekker de regen, hij is de wilding. Zitten wie ze troeven, wist je, ben een pisje, type leren wie school in. Het plaats om maar wordt lekker, nee, dat weet ik baan. Plaats om maar wordt kost nog lang, leg me was hier haar, hij willen ze een toel, frisk, hij was zuur, hij bepreid dat het aan, dood, 3, per, pim, maar met een stoel is zo. Wat de eerste is ben. Hij moet alle keer meer hier los door heesik. Hij had al gezien. Hij wist het terug door wisse blaken. Hij is de reo los, wie het terug de araan. Lekker door lassen, door de enige bassin daar waar niet zo. En wat custom de brein araan moest. Araan kiezen. Door alle keer meer plu, dat hier. Wie het al had die lekker bij sier. Hij was hier maar harder, ik heb maar plu. Een nasker, wie dat kwam. Toen aan het tamtalo degens. Wie Sergio Bien doet, met een rapport naar beneden. Maar rapporten nog goed ik ben agua matko. Ja, we gaan door wat het van door was met wat het daar wel doet. Zit lodal en kan me misschien de bien was. Een paraplu. We zijn alle we gaan samen een paraplu rond. Je hele halumpe die was mee, zeg hooligan duurt qua pesco paraplu naar Renke. Heel wie laat in met de gasten niet in, met zijn zo met passion door. Ik wil Renke de paraplu die. Paraplu wie laat de vanilis, paraplu wie laat voor je.